De posters zijn onder andere opgehangen langs de Beukenweg in Oost. Er staat op dat 3 toeristen zijn overleden nadat ze in het openbaar vervoer zijn aangevallen door Amsterdammers. Toeristen zouden daarom het OV moeten mijden. I think it sounds a bit scaring, but I also don't think it's quite true. Het lijkt net alsof ze de toeristen uit de stad willen jagen. Nou, ik vind toeristen geen probleem. We hebben zelf een toerist bij ons. Op de nepposters worden het logo van de gemeente en de GGD gebruikt. Ook staat de website van de politie erop vermeld. Dat zorgt voor verwarring. Het lijkt nu echt alsof het vanuit de gemeente komt, deze poster. Maar het lijkt me sterk dat de gemeente zulke posters ophangt. Toch is er ook begrip voor de actie. Yesterday we went to the city center and it was really crowded, a lot of tourists. So I can understand if you live there as an ordinary Amsterdam person, it must feel a bit too much. Ik snap wel dat het wordt wel wat veel. Maar ja, we moeten er ook aan denken dat toeristen ons ook heel veel goeds opleveren. En de toeristen die voelen zich ondanks de posters nog steeds welkom. People are very friendly and we love it here, actually. For you also still feel welcome? Very welcome. I think it's very relaxed and I'm impressed by all the bicycles. You won't hesitate to come back after this visit? No, I don't think so. Het is onduidelijk wie de posters maakt en ophangt. De gemeente is niet blij met de posters en haalt ze weg zodra ze er melding van krijgen.